Leuk dat je naar yourlbb.tv kijkt en in deze video neem ik je mee op citytrip naar Hongkong, waar ik je de leukste adressen laat zien in mijn favoriete wijk Wan Chai. Ik sta hier nu bij St. Francis Street in Wan Chai en als het goed is zitten hier allemaal leuke winkeltjes en tentjes en ja, daar gaan we nu even kijken, dus ik ben benieuwd wat we tegen gaan komen. To be played high volume. To be played. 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 In Wan Chai schijn je echt super goede cocktails te kunnen drinken bij Ted's Lookout. Dat hebben we net als tip gekregen van een local. En ja, dat gaan we even proeven. Het is nog maar net 12 uur geweest. Anna gaat voor een virgin cocktail, maar we gaan het gewoon eens even testen. Hey Anne, een virgin cocktail. Yay, let's go for it! Nog steeds in Wan Chai en ga nu eventjes lunchen bij een heel leuk tentje, als het goed is, wat Ship 22 heet. En ik ben heel erg benieuwd wat ze daar hebben, van alles en nog wat, wat ik heb begrepen. Ik denk dat het leuk gaat worden. Boven op Amping Mountain, onderweg naar die Boeddha waar ik net al over vertelde. En ja, het is wel een beetje toeristisch, maar het uitzicht vanuit die cable car was wel heel tof, dus het is wel echt de moeite waard. Ik ben nu naar boven aan het lopen bij de Boeddha. Het zijn volgens mij ruim 200 treden, dus dat is best wel even een eindje. Daar is hij dan, de op één na grootste Boeddha ter wereld. Best wel indrukwekkend. Gaaf uitzicht. En daar ben ik dan, helemaal boven. Het is wel echt een heel groot ding zoals je kunt zien. Maar het uitzicht vanaf hier over de bergen is ook wel heel erg mooi. Voor het kijken naar yourlbb.tv en natuurlijk kun je alle tips voor Hongkong nog eens rustig nalezen op yourlittleblackbook.me. En heb je zelf nog tips? Laat ze achter in een comment op deze video. Ik vind het super leuk van je te horen. En ik zou zeggen, mocht je dat nog niet gedaan hebben, abonneer je op het kanaal en dan mis je geen enkele video meer. En dan zie ik je in de volgende city!